Dus ja. Oh, ik dacht al, mis ik nou een pakje? Nee. Maar laten we met het eerste pakje beginnen. Ik zeg dat de lucky energy of the day dus daarom ook Elektra vandaag is. Ik weet niet of mensen het kunnen horen, maar ik ben ook een beetje verkouden. En ik weet ook niet uit mijn hoofd hoeveel kaarten ik nou naar voren moet halen. Maar volgens mij was het gewoon 1 naar voren. Dit is de codecard, alsjeblieft. 1 naar voren. En dan is dit, als het goed is, nu een electric energy. Oeh, gras. Oké. Glimmend wel. Hippopotas. Houndour. Spiritzy. Slowpoke. Regigigas. Oh ja, Cypherman Maniacs Codebreaking. Screamtail. Duskull. Pokeball. Oké, goeie. Professor's Research. En Iron Boulder.